staan bij het stadhuis en wij geven elke politieke partij 5 minuten de tijd om eigenlijk alles uit te leggen. En ik sta hier nu met... Youssef Assad, de lijsttrekker van D66 Den Haag. En waarom zit je bij D66? Omdat D66 de partij is die wel erg gelooft dat onderwijs of werken ervoor zorgt dat iedereen zijn eigen leven kan vormgeven. En daardoor ook de vrijheid heeft te doen wat hij wil. En daardoor gelukkig van wordt. Onderwijs heeft bij mij in ieder geval laten zien, en dat heb ik zelf meegemaakt, dat het je de kracht geeft in het droom waar ik aan maak. Ik ben ooit op de mbo begonnen en geëindigd op de universiteit. En daarom sta ik hier. En voor iedere persoon is het natuurlijk verschillend wat dat betekent. En als we dan kijken naar jullie programma, wat zijn de 3 beste punten van jullie programma en hoe willen jullie die verwerkelijken? Ja, het eerste punt is wonen. Want we zien gewoon dat, denk aan studenten, starters, jonge gezinnen, ouderen die een woning zoeken, dat gewoon niet kunnen vinden. En dat belemmert mensen echt in de vrijheid. Ze kunnen gewoon niet door met hun leven. Dus denk aan een student die nog steeds heel lang moet reizen, omdat hij geen woning kan vinden. Of een ouder die zijn of haar zelfstandigheid wil behouden, maar dat die kan, omdat er geen geschikte woning is. Ja, mensen kunnen wel niet gewoon door met hun leven. En dat kan gewoon niet. En dat is echt een topprioriteit voor ons. En hoe wil je dat gaan doen? Ja, op 2 manieren. Allereerst willen we op de korte termijn kamers en woningen realiseren. En dat doen we door regels voor het verkameren en selectie van woningen te versoepelen. Dat zorgt ervoor dat we op de hele korte termijn de woningvoorraad eigenlijk aanvullen. Want ja, bouwprojecten duren gewoon heel erg lang. Maar je wil niet zo lang wachten voor een deel van de woningzoekenden. Maar ja, je ontkomt er niet aan dat je moet bouwen. Dus dat moeten we zeker gaan doen. Dat zijn bouwprojecten die ook wat langer duren. Maar we moeten er echt voor zorgen als stad dat we ook die keuzes durven te maken. Denk bijvoorbeeld aan dat niet iedere woning een parkeerplek kan krijgen. Omdat als je dicht bij een station woont, dat je meer af moet gaan op het openbaar vervoer of deelmobiliteit. En daar moet je wel die keuzes in durven te maken. Want anders komen die bouwprojecten niet van de grond. En dat moeten we wel doen. En hier achter mij in het stadhuis, in de gemeenteraad, nemen we die besluiten. Ja, en dat vraagt soms wel om lef. En als je dan kijkt naar het tweede punt. Dat is veiligheid. Want als je in Den Haag woont, wil je ook fijn wonen. En als je fijn woont, dat betekent ook veiligheid. Veiligheid voor jezelf, voor je kinderen, voor de ouderen. Eigenlijk voor de hele omgeving. En we zien dat dat op sommige plekken in Den Haag nog steeds een probleem is. Denk aan de veiligheid van vrouwen. Dat vrouwen 's avonds of in de weekenden of in de nachtelijke uren, of soms zelfs overdag, plekken vermijden. Omdat die afgelegen zijn of er alleen maar mannen zijn die helaas vrouwen aanspreken of naroepen. Dat vinden we echt een groot probleem. Dat kan gewoon niet. Dus daar willen we echt heel veel energie in steken. En als je naar jullie derde punt kijkt in jullie programma. Ja, dat is onderwijs en ontwikkelen. Als je wil dat mensen zich ontwikkelen en ook een plek hebben in de samenleving en uiteindelijk ook zelfstandig kunnen zijn en hun geluk eigenlijk opzoeken, dan begint dat altijd bij onderwijs. Ik zei het al, onderwijs heeft mij ervoor bezorgd dat ik kan werken, dat ik een woning kan kopen, dat ik me eigenlijk begeef in een samenleving waar ik nuttig kan zijn en waar ik ook voor mezelf nuttig ben. En het begint bij goed onderwijs voor kinderen. En dat betekent ook voor de jongvolwassenen dat die zich nog steeds kunnen ontwikkelen. Denk aan het hoger onderwijs of het mbo. Maar ook oudere mensen die al zeggen, ik doe nu een beroep wat ik heel lang heb gedaan, maar ik wil me omscholen. En dat dan die mensen omscholen naar vitale sectoren. Denk aan veiligheid, zorg, techniek. Waar heel veel vraag is naar personeel. En op deze manier bouwen we een samenleving die voor elkaar nuttig is. Naast deze punten die we net besproken hebben, zijn er nog andere dingen die jullie eigenlijk willen gaan doen? Wat echt een verbetering is voor de mensen in Den Haag? Ja, zeker. We willen ook dat Den Haag gewoon een gezellige stad blijft. Waar iedereen hier zijn vrije tijd kan besteden en ook van kan genieten. Dus denk aan de culturele sector. Die we mee laten groeien, zodat er voldoende plek is voor mensen die naar Den Haag komen of hier wonen, ook echt van kunnen genieten. Of voldoende plek voor jongeren waar ze samen kunnen komen. En dat gezinnen hun vrije tijd leuk kunnen besteden hier in Den Haag. Maar dat je ook kunt sporten en bewegen en dat er voldoende plek is om dat te kunnen doen. Dat is iets wat we heel belangrijk vinden. Ja, als we nou natuurlijk naar D66 zelf kijken, wat onderscheidt jullie van de andere partijen? Ja. Alles wat wij doen als partij, ook hier in de gemeenteraad, doen we met de gedachte dat mensen hun eigen leven mogen inrichten. Dat zij de vrijheid hebben om te doen wat ze willen en waar ze gelukkig van worden. En dat doen we ook met de houding van het kan wel. Dat we met optimisme en een positieve fronthouding naar problemen kijken en samen de schouders eronder zetten en denken, jongens, we gaan het samen oplossen. En natuurlijk gaat dat niet altijd in één keer, maar als we dat samen doen en erin geloven, komt dat echt goed. En hoe zijn jullie campagne aan het voeren en waar kunnen we nog meer informatie van jullie vinden? Wat wij doen is sowieso langs de deuren gaan boekgesprekken te voeren met inwoners. Dat doen we eigenlijk over heel Den Haag. Wij staan ook op verschillende pleintjes in Den Haag om flyers uit te delen en ook daarmee het gesprek te voeren. Wij staan op billboards en op allerlei reclameborden. Ja, we zijn ook digitaal en online aanwezig op sociale media waar we ook in contact staan met een andere doelgroep, zoals wat jongere kiezers.
En waar je meer informatie over kunt vinden is sowieso onze website, onze sociale media. En je kunt natuurlijk de fractie altijd benaderen voor vragen en opmerkingen.